In de week van Michelin beginnen we natuurlijk met de uitslagen van Michelin, want die zijn heel belangrijk in de gastronomie. Voor Limburg pakt het dit jaar niet zo best uit. Dat wil zeggen dat er een paar sterren afvallen en daar komt geen enkele nieuwe bij. Helaas. Ja. Inderdaad, wat bijna zeggen, condoleerd voor degenen die zijn ster verloren hebben. Ja. Dat vind ik ook oprecht, want het is heel hard werken. Maar dan zijn we er nog niet aan toe. En waar een verwachting is en waar verwachting was, dan mocht ook een teleurstelling zijn. Dus het is zo. Ja. En we gaan er gewoon weer vol tegenaan. Het is ook weer even met de voetjes terug op de aarde. Maar ik ben net zo blij als ik was hiervoor. Dat wil niet zeggen dat het talent dan minder wordt in Limburg. Nee, maar we moeten wel weer blijven investeren in talent. Want als we niet blijven investeren in talent, dan krijgen we net zoals een paar jaar geleden krijgen we weer dat we achterover gaan zitten en achterover gaan zakken. Dus ik ben blij dat Guido natuurlijk volgend jaar weer aan de bak gaat. En ik zou zeggen, die andere jongens, kom op, godverdomme jongens. Hè? Volle gas dit jaar weer. Ja. Ik ben niet uitgevochten. Dit jaar had je toch echt zoiets van, nou zou het toch moeten kunnen eigenlijk, hè? Stiekem had ik er wel op gehoopt, ja. Maar we moeten niet teleurgesteld zijn en ik denk ook gewoon, als we niet voor die ster willen gaan, dan komt die er ook niet, hè. Nee. Dus we moeten vooral blijven doen waar we goed in zijn, restaurantjes spelen, gewoon de ambities blijven hebben om de beste te willen te zijn. En natuurlijk is de teleurstelling daar, maar ik denk ook meer voor het team dan voor mezelf. We doen het met z'n allen. En we moeten gewoon verder. Ja, Robin, straks ga je mee koken met het hele team voor bijna 1000 man, de gasten van Michelin. Maar ja, dan had je misschien toch gehoopt in een wat extra feestelijke stemming van... Ja. Mensen die roepen dat allemaal, maar ik ben daar helemaal niet mee bezig. Natuurlijk wil je probeer het allerbeste te geven, maar ik ben net vader geworden. En, dat is wel belangrijk. Van een jongen die nu 7 maanden is en we hebben een hele fijne familie en deze week hebben een huis gekocht. Dat is voor mij een hele goede basis en dat is veel belangrijker. Vanavond gaan wij lekker voor een paar mensen koken en dan hebben we nog een leuke avond. Maar ik ben eigenlijk niet teleurgesteld. Nee. Je wordt gewoon een beetje gek gemaakt hier en daar. Ja. Dat is elk jaar zo en dat gaat ook altijd zo zijn, want iedereen maakt elkaar gek. Ja. Dus achteraf is het wel fijn als alles wel bekend is, dat je gewoon wel weer door kan gaan met je leven. Hebben we dat ook weer gehad? Kan je gewoon weer doorgaan met je leven en dat gaan we doen en we gaan gewoon gas geven. Twan Hermsen, een ambachtsman puur zang, over wie ongelooflijk veel te vertellen is. Aan het begin van de ceremonie werd een speciaal eerbetoon gebracht aan de onlangs overleden chefkok Twan Hermsen. Met name vanwege het feit dat hij heel veel sterrenchefs van vandaag heeft opgeleid. Nico, eigenlijk ben jij onze Limburgse hoop in bange dagen, want in Limburg is er helemaal niks gevallen, alleen maar verdwenen. Ja, zonde. En nu zit jij wel helaas net over de grens met Brabant, maar goed, als Limburger ben je in ieder geval toch geëerd met een ster. Hè? Ja, super blij weer ermee. En het is maar een heel klein stukje Brabant, echt een heel klein stukje. Was het voor jou een verrassing dat er in Limburg helemaal niks gebeurde? Ja, absoluut. Ja, zeker al die jaren dat er toch heel veel gebeurde, dat er nu even pas op de plaats. Maar ja, misschien is er natuurlijk al die jaren heel veel gebeurd. Ja. Dat ze nu even denken van even wachten. Ja. Ja, Sonja, volgens jouw man had die prijs al veel eerder moeten vallen. Nou, dat weet ik niet. Ja, het is onze job, ook in de bediening. Ja. En je doet de service altijd goed verlenen, althans. Dat is wel de bedoeling. Ja. We doen het natuurlijk al heel lang. Maar leuk dat het gewaardeerd wordt. Ja, maar ik wist ook niet dat het was. Volgens Michelin ben jij nu zo'n beetje de gastvrouw van Nederland. Nou, dat is fantastisch. Ja. Heb je iets anders gedaan dan die andere jaren? Nee. Je doet eigenlijk al 25 jaar hetzelfde. En eigenlijk, de gasten moeten tevreden zijn en een leuke avond bezorgen. En leuk dat het dit oplevert. Kijk eens aan, dit zijn ze, dames en heren. Ja!